Ik koppel terug hier in plenair namens de werkgroep 1 en dat ging over consensusrijkswetten, nuttig of niet. De wettelijke basis voor een zogenaamde consensusrijkswet die bestaat. Het is het gevolg van artikel 38, het is een gevolg van artikel 38 in het statuut. Het statuut heeft echter de invulling van dat instrument aan ons allen overgelaten. En we hebben moeten constateren in onze deelgroep dat wij allen gefaald hebben. En dat is bewezen door de vele malen dat wij in IPCO-verband besluiten over het instrument consensusrijkswet hebben genomen. Heel specifiek. En ik vraag alle deelnemers even terug te gaan naar de afspraken van de IPCO in 2022. Die afspraken over de consensusrijkswetten is heel duidelijk. Ook hebben wij gefaald door steeds niet op te voeren of dat onderwerp op te voeren totdat het volgens onze voldoening geregeld is. En we zetten de blaam bij ons allen. Wij hebben weer een kans. En je kan kijken naar wat de regeringen, vooral de Nederlandse regering, tot nu toe daarover hebben gezegd. En wat zij het IPCO zelf hebben voorgehouden. Het instrument die eigenlijk formeel niet bestaat, in elk geval niet onder de benaming van consensusrijkswet. Die kennen wij niet in onze statuut. Wat we wel kennen, zoals ik eerder zei, is dat het statuut ons de mogelijkheid tot samenwerking biedt en ook zegt dat die samenwerking bij Rijkswet kan worden geregeld. Dus, meneer de voorzitter, namens deelgroep 1, is een consensusrijkswet een nuttig instrument? Ja. Het consensus is niet alleen nuttig, het is nodig in het Koninkrijk.